gastechnicus kun je voornamelijk bij de netbeheerders aan de gang. Of bij de aannemerijen die voor de netbeheerders werken. Je ziet dat de meter 0 heeft. Ja. Die constant 0, dus er zit geen gas meer op. Het gebouw is echt de ader van het gasnet. Als dit er niet is, kunnen de mensen geen gas hebben. De eindgebruikers, dat zijn natuurlijk de mensen thuis die willen koken, die de verwarming aan willen zetten. Maar ook de grote bedrijven, de grote fabriekshallen. Ga je hem goed bekijken of die vervuild is? Ik kwam binnen als leek, ik wist niks, kon niks en ik moest het allemaal nog leren. En als ik dan kijk hoe het nu gaat, ik maak hele aansluitingen zelf, ik kan hoofdleidingen vernieuwen. Dus ja, het gaat super snel, super hard. Toen gaan ze nou kruislinks aandraaien. Ja. Dat is gewoon belangrijk, anders zou je scheef stand van de blindplaat kunnen krijgen. Oh ja, en wat ik leuk vind aan het werk is dat je de hele dag met je handen bezig bent. Je maakt dingen buiten, in de buitenlucht. Ja, ik ben een buitenmens, dus voor mij is dat perfect. Je kunt niet inslapen, je moet dus altijd geconcentreerd zijn. Je mag hier geen enkel foutje maken, want dat is alleen maar gevaarlijk. Het gaat dus langzaam met de hamerzeel, er zit nooit geen spanning op die arm dat je doorschiet. Team spirit, want je moet ook vaak in een team werken. Dus en je moet gewoon serieus bezig kunnen zijn, want je bent met een serieus goedje bezig. Dus. Dan ga ik even afzepen, kijken of dat er een lek in zit. En je ziet nu dat er heel veel belletjes ontstaan, dus dat betekent dat deze niet helemaal goed gasdicht is. Er komt heel veel bij kijken, je hebt heel veel gaswetten, je hebt de regelgevingen die erbij komen kijken. Om dat allemaal te leren, dan heb je een aardig grote hersencapaciteit nodig. Zo, tijd voor de lunch. Met mijn collega's. Altijd ambiance, altijd gezellig.